Glacieneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Bjorn en Mieke uit Venrooy. Bjorn Poels en Mieke Jansen weten in 2013 voor het eerst de LVK-finale te bereiken. Ze zetten door mij de vastelovensmuziek uit Rooy in de rest van de provincie weer op de kaart. De twee kennen elkaar van feestcafé De Koets in Venrooy, waar Bjorn als discjockey pleetjes draaide en Mieke regelmatig de bar opsprong om een nummer met te zingen. Volgens mij was het met de vastelovend dat geen keer binnenkwam en toen een jaar zongen. Ja. En toen stonden net Roel en Jules, die waren altijd in de koets. En die stonden te kijken. Dat liedjeschrijvers. Ja. En die zei van, weet je, gewoon volgend jaar gaan we een ballet maken. En wij zoiets van, is goed, dat kunt wel. En toen was het denk ik ergens rond april. En toen zei ze van, kom maar eens even kennis maken. Nou, wij, Bjorn, Mieke, wat we kennen met Euske dat we elkaar nuchter zagen dingen. En toen kwam Us Bestaan en ja, toen hadden we allebei gelijk zoiets van, wauw, dit... Ja, ik vergeet ook nooit meer dat pap, toen wij het liedjesfestival hadden gewonnen in Rooy, die kwam toen naar mij toe. Mieke, besefte wel waar je mee doet, wat er allemaal op hoe afkomt. Dus ik dacht, nee, eigenlijk niet. Maar goed, dat was dus het begin. Ja. Nooit, nee, nooit, wil ik al laten gaan. Us Bestaan, van die gouden rok met van die blauwe... Een beetje piratenachtige. Ja, met die mooie gouden... Heel fout, met die gouden box. Die 6 figuur echt geweldig en uit. Toen had ik nog figuur. 30 kilo geleden. Ja, 30 kilo geleden. Maar nee, inderdaad, als je die beelden terug ziet, denk ik altijd van, oh man. Nooit, nee, nooit, wil ik al laten gaan. Nooit, nee, nooit, zullen wij dit overslaan. Nooit. Met vastelovend, dan vieren wij ons bestaan. Dat was eigenlijk eindelijk door een eerste jaar meteen raak. Schuld in de roos. En na 20 jaar hè, voor Venrooy. Ik wist eigenlijk ook helemaal niet wat LVK was. Ik had er eigenlijk nog nooit van gehoord. Ja, ik wel, alleen gemerkt, in Venrooy was het gewoon heel erg dat van... Dat leefde helemaal niet. Nou ja, het idee van, met ons dialect, daar komen we toch nooit. En Venrooy had gewoon een cultuur, op zich wel een liedjescultuur met fantastische nummers. Ja. Maar het zien wel artiesten die dan een keer een jaar mee doen en dan weer 3 jaar niet mee doen en dan weer een keer wel. Dus het zien dan weer niet echt vastelovensartiesten die continu rondtoeren. En ik denk dat dat wel, wij vinden dat allebei leuk. En ik vind ook met vastelovend, noem mij een genre waar je altijd optreedt voor volle enthousiaste zalen. Ik denk dat dat wel een groot voorrecht is. Ik bedoel, wie kan als amateur muzikant zeggen dat hij op het Friedhof staat voor 25.000 man? Nou, dat is natuurlijk wel iets wat het uniek en heel erg mooi maakt. Daar komen wij zelf al een beetje met een ideetje van we willen dit jaar een beetje een ballad of een uptempo. En Roel, dat is onze tekstschrijver met Leon Aerts, die neemt dat idee wel mee, maar die kan niet beloven dat zij zich daar aan gaat houden. Maar het proces is eigenlijk meer Roel het een tekst, het een melodietje. Ja. De heren maken jingles en reclamemuziek voor een beroep. Dus dat is ook redelijk snel in een redelijk mooi jasje gestoken al. Nou, en dan gaan we het kijken naar de toonhoogte, naar de eerste stem, tweede stem of de tekst. Bijvoorbeeld bij De Novent was het in eerste instantie De Novent Dennis van Os. Nou, ik was meteen aan de persoon Dennis van Os denken. Dus toen hebben we ook maar... We hebben ook een fan die heet Dennis van Os. Ja. En toen hebben we inderdaad Den Wert van Os gemaakt. Maar dat zijn eigenlijk meer de kleine dingen die wij nog beeschaven. De wind is gewoon waaien, de oers vanuit zijen. De vastelovend is hier. De ganzen dagen rennen, het zal nooit schoon wennen. Vandaag zien wij ons niet meer. Dan pak ik jouw hand en zie jou straks weg. Al duurt een dag lang. De nacht is nog zo ver, bent ten over. De werd van ons. Een keer gezegd,
gezegd, we zouden nog een keer echt een helemaal vol uitgearrangeerde Venloze teleplaat willen hebben. Nou, dat weer op springen toen. Alleen toen stonden we ook in de studio en toen huurden we het terug. En toen dacht ik van ja, maar dit is totaal niet ons. 4, 3, 2 en springen! Ik stooi op springen, de laatste plafond. Met gemaakt en gemaakt, zo wil Limburg het zien dat ik stooi op springen, de vaste lovend rood. Zelfs het orkest is de bak gezaagd. Mieke kijkt heel erg naar tekst en de muzikale inhoud. En ik ben wat meer commercieel, ook van die DJ-achtergrond van nou, hoe pakt de zaal iets. Ik bedoel, ik vind het, je zingt de muziek niet voor jezelf, maar toch voor degene die in de zaal staan. En daar komen wel eens mooie discussies. dat zijn leuke discussies, maar ja, die maken wel denk ik dat uiteindelijk toch wel altijd... Maar dat is ook misschien wel een goede combi bij ons. Want Gees heeft DJ's achtergrond en ik heb dan musicaltheater gedaan. Dat is eigenlijk iets heel anders. Ja. En die mengeling. Wij vullen elkaar goed aan. Ja. Hier is het te doen, hier is het te zien. Hier gaan we wat beleven, wat je nergens anders vindt. Hier is het te doen, hier is het te zien. Hier gaan we wat beleven, wat je nergens anders vindt. Hier is het te doen, hier willen we zien. Wat je hier zit, zien we nergens en nergens anders vindt. Ik weet nog heel goed, toen wij voor de eerste keer naar de studio moesten komen. Dat is altijd een van de leukste dagen van het jaar voor ons. Dan gaan we echt zo zitten van, wat gaat gebeuren. En dan gaat Roel aan zijn pianotje zitten, maar Roel kan totaal niet zingen. Dat is echt verschrikkelijk, maar toch prikt hij daar doorheen. En dan gaat het voetje zo wiebelen bij Roel. En dan gaat hij eigenlijk zijn idee spelen. Dan kijken we elkaar aan en dan vaak weet het eigenlijk al van... Maar bij Duizend Sterren, normaal hebben we altijd wel een op- of aanmerking dat we denken van nou, als we dit zo doen, maar bij Duizend Sterren zijn we wel zo... Wow. Als een klutje bij jou aan de hand, stond pas net op mijn been. De vaste lovend, wat is dat nou? Gij liet het meezien. Bij jou op de nek, wacht, dat was te gek. Als je kijkt naar waar het verhaal eigenlijk geboren is, dat er werd een ziekte geconstateerd en binnen no time kan het het einde betekenen. En ja, daar is denk ik vastelovend ook wel bij uitstek een feest voor. Er lag in de troon om dat dan ook te vertolken. Ja, vaak mensen die vastelovend vieren, die kregen met de paplepel mee. Ja, dat zit in het bloed. Ja. Ja. Dus bij Roel ook. Ja. Ik heb menig discussies met collega's die bijvoorbeeld geen vastelovend vieren. Dan zeg ik, ja maar jongens, maar dit en maar dat. Maar, als je dat niet van jongs af aan met krijgt, geloof ik niet dat het... Nee. Dat je er echt van gaat houden. Nee, dat denk ik ook. En dat, het is niet alleen maar een soepfeest. Nee, leek er soms wel op bij ons, maar dit is het niet. Toen jong waren. Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan ben het nooit zo weer. Duizend sterren bovenaan, toch ben ik de hele van. Zeker na vorig jaar kan ik wel zeggen dat het nog meer is. Ja, 100%. Eigenlijk vanaf de eerste keer al. Je weet eigenlijk helemaal niet waar je mee doet. Tot het allemaal op het bordje komt, denk ik, oh, geweldig. Dat is echt, maar de herkenbaarheid is gewoon leuk. Ik bedoel, dat als DJ ook gedraaid de platen waar iedereen op losgooit. En dat is natuurlijk nou fantastisch te zien als heel Limburg op O-nummer los te gaan. En daar moeten we ook flink van genieten, want dat is echt niet vanzelfsprekend. Nee, dus vandoor dat inderdaad ook wel, ja goed, een hit is denk ik iets wat je als artiest gewoon nodig hebt. En die hebben we nou gelukkig. En nou proberen inderdaad om die lijn weg te niet weg te zakken. Nee, ja.